Welkom op Poelenburg, hè? Hi jongens, welkom op mijn nieuwe video en vandaag ben ik in Zaandam. Drie keer raden naar waar ik heen toe ga. Juist, Poelenburg. Ik verveelde me, ik zag alle tijdje niks meer van gehoord. Niks meer in het nieuws, niks meer in de media, amper op YouTube. Dus ja, kijken hoe het nu eraan toe gaat. Even om het lief te zeggen. Want volgens mij is het gewoon lekker rustig geworden. Of de media probeert het allemaal te sussen. Lekker even de ramptoerist uitspelen. En gewoon. Eerste oogpunt is het, of lijkt het. Gewoon een wijkje in Nieuw-West met al die eengezinswoningen, schotels, hier en daar spiksplinternieuwe bakken, maar ook gewoon heel veel auto's uit het jaren 90, 2000. Wel veel troep op straat, maar dat is al meer door de schoonmakers hier een beetje zijn bezuinigd, dus het heeft toch geen zin. Is gewoon rustig. Is gewoon een buurtje waar niet zoveel aandacht wordt besteden. Heel veel auto's. Nou, laat de video zo'n woordje maar doen, hè. Niks mis mee hier. Was de befaamde FOMAR. Daar ben ik wel benieuwd naar. Ja, hier links. Volgens mij is het daar links. Dan gaan we zo meteen hier links. Ha! Dat is lopende weg. Niks daar. Aha! Weet je wat? Ik heb wat zin om te kopen van FOMAR. Oh, best een rustige weg. Hi man! Meteen herkend. En wat doet de verdwaalde I8 hier? Dus ja. Oh. Ik heb dorst. Ik ben meteen herkend. Man. Even een paar rondjes voor Poelenburg. En volgens mij is er helemaal niks meer aan de hand hier. In ieder geval, dat is de eerste indruk wat het achterlaat, behalve die twee jongens, drie jongens. Die me meteen hebben aangezien als een YouTuber. Andere kant. Nou ja, een nieuwelijke verf. Oh, mooie M1 is het? Of 1M, Z1. Z1 dacht ik. Of Z3, Z3. Als verkeerste hoor ik het wel. Weet je. Wat mijn oordeel is van Poelenburg. Shame. Allochtone wijk. Als de rest in Nederland. Want zoveel verschil is het ook weer niet. Ja. Zo'n beeld zocht ik nog. Een straat vol met schotels. Welkom op Poelenburg, hè? Maar zoals je ziet is al meteen vernieuwd. Gerenoveerd, beter gezegd. Helemaal niks mis hier. En met dat gezegd te hebben, vertrekken we uit Poelenburg.